wrote a project about 75 years of freedom in our country. This inspired her to write the following poem. Vrijheid. De definitie van vrijheid is: vrijheid wordt meestal gezien als de mogelijkheid om te doen en te laten wat men wil, terwijl een ander dat ook kan. Soms wordt met vrij bedoeld zonder verdere kosten. Soms laat het het ontbreken van andere beperkingen. De woorden soms en meestal doen mij laten twijfelen. Is vrijheid wel wat wij denken dat het is? Zijn er grenzen, eisen? Wat gebeurt er als we de vrijheid uitbuiten, de grenzen verleggen? Vrijheid ten koste van anderen is een vorm van onderdrukking. Maar hoe voorkomen we het? Is er een balans? Hoe houden we het tegen? Waar trekken we de grens? Is hoe je vrijheid opvat een mening? Of is vrijheid slechts een illusie die we met alle kracht en zelfs geweld doorpasseren van generatie tot generatie? Ik denk dat het uiteindelijk minder belangrijk is wat vrijheid is, maar wat wij mensen ermee doen. Welke keuzes we ervoor maken en voor wie. Want zelfs al kiezen we ervoor om te geloven dat vrijheid een vage illusie is, is dat nog steeds en hopelijk voor altijd onze eigen keuze. Een vrije keuze. Dankjewel.